Mensen zijn de enige levende wezens die hulpmiddelen maken en gebruiken. Dit vermogen brengt mensen voort boven de evolutionaire schaal. We reageren nog steeds als dieren op pijnlijke situaties en ongemakkelijke situaties. God heeft geen menselijk DNA en hij gedraagt zich niet als mens. Het menselijke element dat mensen doet twijfelen en klagen over ongemakkelijke situaties bestaat niet in God. Hij is geen mens en dat is hij heeft geen menselijk gedrag. Zijn bovennatuurlijke kracht enables hem om problemen op een gedetailleerde formele manier op te lossen die rituele richtlijnen en formeel gedrag mogelijk maakt dat alle gebieden van het leven omvat. God heeft alleen het vermogen om onvoorwaardelijk lief te hebben en te vergeven.